Het is een van de mooiste dingen die ik tot nu toe heb gedaan in mijn leven. Het leek mij een hele mooie kans om dit mee te maken, want zo'n kans krijg je eigenlijk zo goed als nooit meer in je leven. En omdat ik nou ook nog studerend ben, is het een hele mooie kans dat ik het tijdens het studeren ook nog kan doen. Ik ben heel benieuwd hoe zo'n groepsdynamiek werkt met allemaal onbekende studenten in dit geval en begeleiders. En hoe dat zich verder ontwikkelt tijdens de reis. Nou, ik vind het wel, ja, spannend vind ik het een groot woord. Ik ben vooral benieuwd hoe het gaat lopen, want ja, je komt natuurlijk met mensen en dan denk je, hè, wie zijn jullie allemaal? En dan is het wel van denken van ja, je moet er toch mee opschieten en brengt toch wel uitdagingen mee en dat vind ik ook wel heel erg. Hoe eng het ook lijkt, het gaat sowieso goed komen. Ik wil graag veel verschillende landen zien eigenlijk, gewoon veel rondreizen, veel nieuwe plekken zien. Hoe het daar gaat met dieren en de dierentuin. De kans om zo'n reis te doen lijkt mij heel vet. Met onbekenden, om het zo te zeggen, dat lijkt me heel leuk. Ja, contact leggen met andere studenten van andere locaties. En ja, de reis zelf, gewoon nieuwe culturen ontdekken of ja, waar je ook heen gaat, lijkt me gewoon heel vet. Ik kijk er wel enorm naar uit om het te doen, omdat er meerdere ook studenten zijn die het nog nooit eerder gedaan hebben. Dus je gaat samen ook een avontuur aan die sommigen nog nooit hebben gedaan. Ja, ik denk dat het heel bijzonder is dat wij letterlijk aantonen dat je geen gebouw, geen roosters en zelfs eigenlijk ook niet per se altijd een docent of een les nodig hebt om te leren. Maar dat je hiermee ook echt mag leren en vooral mag ervaren in de echte wereld. En dat gaat dan ook zelfs buiten de grenzen van Nederland. Dus dat je ook echt in contact of in aanraking komt met andere landen, culturen. Vorig jaar is er een student van mij mee geweest. Die kwam met hele mooie verhalen thuis en toen dacht ik, ja, ik wil dit ook gaan ervaren. En vooral vanuit de rol als docent om te kijken hoe ik de lessen en vooral de taken ook door kan laten gaan terwijl ik op reis ben. Gewoon de combinatie van activiteiten en studeren is heel fijn. Je leert niet alleen van die studenten, je leert met die studenten, je leert over de studenten, maar je leert ook gewoon echt in de spiegel kijken. Ja, wat zijn je sterke punten, wat zijn je zwakke punten en daar leer je gewoon ook weer hartstikke veel van. Ik heb ook heel veel geleerd van mijn andere reisgenoten. Zo ben ik zeer geïnspireerd geraakt door de studenten van de toegepaste biologie die mee waren. Over wat voor kennis hun hadden over het groen. En zo hebben we mijn kennis van het groen en hun kennis bij elkaar gevoegd en hebben we hele leuke gesprekken erover gehad. In mijn ervaring is het schoolwerk maken ook veel makkelijker, omdat je gewoon zo erg uit je routine bent dat je gewoon zelf aan school kan werken wanneer je dat wilt. En dat heeft voor mij echt heel veel geholpen. Omdat het een ervaring is die je maar één keer krijgt, kans die je maar één keer krijgt. En je bouwt een leuke vriendschap mee op en je leert zelfstandig zijn, voor mijn geval zelfs wassen en strijken. Maar ik vond het echt fantastisch met de mensen, het mooie zien en gewoon het hele concept van we kunnen ook leren buiten het klaslokaal. Op school zie je ze natuurlijk maar een aantal uren per dag en nu ben je 24 uur per dag ben je samen. Dus zie je niet alleen op het moment dat ze leren, maar ook op het moment dat ze het moeilijk hebben. En ook die begeleiding daarin deelt met de studenten. Eet gezond. Door ze dus helemaal te betrekken van begin tot eind. Dus door ze te zeggen van nou weet je, we hebben een budget, daar moet je rekening mee houden. En om dan zelf eigenlijk ook daarin hun te stimuleren van ga eens ontdekken in dat land, waar kun je dan slapen? Hoe kom je daar? Hoeveel geld gaat dat dan kosten? Wat kun je daar dan ter plekke doen? Hoe komt je dag er dan uit te zien? Wat wil je in de ochtend of in de middag of in de avond doen? Dus dat allemaal te begeleiden en dan uiteraard ook zelf voor te doen. En daarin eerst zelf het initiatief te nemen, maar dat uiteindelijk dan terugleggen bij hun. Om dat vertrouwen te geven dat ze dat ook dan zelf kunnen. Door ze gewoon los te laten en ze het vooral samen ook, met natuurlijk de medestudenten, het laten ontdekken. En ik zeg altijd, in de grootste chaos wordt het meeste geleerd. Ik denk dat vooral heel veel persoonlijke ontwikkeling is. Dus je ziet de zelfstandigheid toenemen, je ziet het soort initiatief toenemen. Je ziet het ook in communicatie, in het uitspreken van wat ze zelf denken of willen. Ik merk als ik hier ben,
dat al mijn problemen thuis en al mijn zorgen thuis ook thuis blijven. Dus dat ik hier ook veel meer tijd heb om aan school te zitten en veel meer concentratie heb om daadwerkelijk aan mijn werk te komen. Ik heb ook heel veel genoten van de vrijheid die ik heb gekregen op deze reis. Ja, zoals het zelf plannen van je opdrachten. Een stukje groepsdynamica zie je heel erg toenemen. En ja, ook wel natuurlijk beroepsgerichte dingen, omdat ze bijvoorbeeld in een ander type bedrijf daar kijken. Maar ik denk dat de grootste ontwikkeling is dat ze gewoon zelf vooral als een ander mens eigenlijk terugkomen. Dat horen we ook vaak achteraf, dat ze gewoon als een heel ander persoon weer terugkomen in Nederland. Wat meer zelfvertrouwen, dat was ook eigenlijk mijn leerdoel. Ik kan nu ook niet echt beter Engels praten, maar wel dat ik minder bang ben om Engels te praten. En ik heb ook heel veel geleerd van de mensen om me heen en meer socialer kunnen zijn. Ik heb ook meer vrienden gemaakt dan ik dacht, dus dat heb ik zeker weten geleerd. En ik heb ook wel meer geleerd mijn grenzen aan te geven en mijn mannetje te staan. Ik heb mezelf leren openstellen en ik heb met heel veel avonturen beleefd, wat ik dacht van wow, dat zou ik echt nooit doen. Ik heb mezelf heel erg ontwikkeld en ik heb vooral geleerd dat eigenlijk samen zijn echt toch wel lastig kan zijn, maar ook echt super fijn. Het inzicht wat mij deze reis gebracht heeft, is dat het heel fijn is om een goede groep studenten te hebben. Een groep die voor elkaar opkomt, die elkaar vertrouwt, die zich kwetsbaar durft op te stellen naar elkaar toe. Op het moment dat je dit weet te realiseren in een groep, dan is dat heel erg waardevol. Ik had niet verwacht dat ik zo'n leuke groep zou hebben. En dat ik ik heb niet gehuild toen ik vertrok om afscheid te nemen van mijn ouders, maar ik heb zeker wel gehuild toen ik weer naar huis moest. Uiteindelijk is dit een hele mooie reis om te laten zien dat onderwijs anders kan, maar is het ook een hele mooie reis om jezelf verder te ontwikkelen en jezelf te laten groeien. Ik kreeg ook echt terug van ouders. Je nam een 18-jarige student mee en ik kreeg een 20-jarige student terug. Dus vooral in de persoonlijke ontwikkeling, het zelfstandig vermogen, het leren omgaan met veranderingen en ook zich kwetsbaar op durven te stellen, daar maken ze een hele grote stap in.